In Ewijk is 13 oktober een nieuwe speeltuin geopend dankzij het initiatief van verschillende buurtbewoners. Eigenlijk zou er door bezuinigingen in de wijk Hof van Kampen geen speeltuin meer komen. Vier buurtbewoners vonden dit zonde en hebben de stichting Het Speelkamp opgericht. Voor de inrichting van de speeltuin hebben de bewoners ook geld van de gemeente ontvangen. Maar het onderhoud dat zal op de bewoners aankomen. De stichting is nog op zoek naar sponsoren en gaat de komende jaren langs de deur om te collecteren.